We komen in september met een nieuw liedje. Nieuw nummer. En dan gaan we al naar de carnaval. En dan gaan we al naar de EK volgend jaar in Polen en de Oekraïne. En ik heb ook gehoord dat jij en dat William ook daar is. In de Oekraïne. Toch? Lijkt me gezellig. Nou ja, ik bedoel, wij zijn er sowieso. Maar wat Hans al zei, dus 3 singles die eraan gaan komen. Dus eentje voor het naseizoen nog van 2011. De carnaval begin 2012. En dan natuurlijk opvolgend de EK voetbal. De carnavalsingle ligt al klaar. We hebben wel een bepaald idee over het oranje liedje voor volgend jaar. En de nieuwe lied voor september, daar gaan we binnenkort de studio in Nederhorst en Berg. Dus er zit wel wat aan te komen, Bas. Maar zijn dat nou liedjes net als Cowboy en Indianen die geleend zijn uit het buitenland? Of? Geleend, je zegt het heel goed. Ja, dat klopt. Een beetje van onszelf en een beetje van, wie was het ook alweer? Je giet er het eigen sausje overheen, zeg maar. Ja, Klopt. Ja. Ja, maar we zien ook dat het werkt. Hè? Een bekende melodie met toch wel een hele passende tekst erop. Dat werkt gewoon bij het publiek. En wij zijn toch die interactieve feestact. En dat moet je ook lekker zo houden. Nou, sommige liedjes zijn wel afgeschermd. Maar dat zijn vaak liedjes waar je niet aan moet komen. Dat vinden wij ook. Maar de meeste liedjes kun je gewoon herschrijven en hergebruiken. En daar is ook niks mis mee, want dat doen alle grote artiesten. Dus wij voelen ons daar niet minder door of zo. Absoluut niet.